Organiseer je een boetendoor-evenement, dan haal je de zinnen er graag bij. Maar wordt het te heet, dan kan dat van probleem zwargen. De grijde hier bij Blijen is nu nog vrij leeg, maar dit weekend is er autocross en worden er dik 3000 mensen verwachten. Bij de vrije cross houden ze de Waarbrugten goed in de gaten. We hadden even brainstormd en bij die boerwei komt 230 meter leiding en daar komt vers water bij. Ook voor de wc's, maar dat ben je weg van doel om de mensen voor drinken te laten. En de band die krijgen gratis rijden. Nu dus de autocross, maar een paar kilometer verderop tussen Bartleheim en Halm wordt ik de 24e Bartleheim skielertocht houden. Topsport, warmte en een soort deelnemers. Daar is maar een oplossing voor. Beter. Gewoonlijk hebben we in de jaren al heel wijs een verzwaringspost met drinken en met fruit. En nu hebben we op 4 punten, dat is in Verwert, in Marm en in Halm, inderdaad een extra verzwaringspost met water. Dat doen we met speciecubes en dan doen we water in, we jouw extra bekers en dan kunnen de rieders drinken aanpakken. En wil je het record peel zitten verbeteren, like als hier in Kolm, dan kun je net schoolje voor de zinnen. En dus zetten de deelnemers gewoon terug om sneeuw te doen. Een parapluutje, hè? En voor de rest, nou niks. Dat is wel lekker, beter als regenwater. Nee, dan. Maar wat weer de handdoeken en zo, en we komen maar een beetje vet houden, hopelijk. Bij het concours Piek in Burgum zit alles klaar en wordt de thermometer goed in de gaten houden. Want ze had hele weekend te krijgen met publiek. We zorgen natuurlijk voor dat we een heel wat water in voorraad hebben. Ruuters. Ik ga er zeker op dat ze alle keer in zomertenue rijden maaien. En vanzelfs de hinders. Dat er echt voldoende plakken binnen met de hinders dus water krijgen kunnen, of met de ruiters dus amers vol water op heli kennen, zodat ze hun hinders drinken en ook eventueel afspoenzie kennen. Advies bloot om de komende dagen goed om de zinnen te tinken.